Als je een internetverbinding voor je school wilt regelen, begin je met het in kaart brengen van de benodigde capaciteit. En je moet nadenken over de betrouwbaarheid van de verbinding. Bij het bepalen van capaciteit kijken we naar het aantal leerlingen, de benodigde bandbreedte per leerling en het gelijktijdig gebruik van hun apparatuur. Die rekensom geeft een beeld van de totale vereiste downloadsnelheid, het informatie opvragen, en uploadsnelheid, het informatie versturen voor de school. Je internetaansluiting moet kunnen meegroeien met het gebruik. Doordat de aansluiting beter werkt, zal men er meer gebruik van maken. Ook is het zo dat er als vuistregel bij internetaansluitingen een gemiddelde belasting van 50% eigenlijk wel het maximum is. Dus daar mogen wel pieken in zitten. Maar je moet eigenlijk de echt benodigde bandbreedte maal 2 doen. Op het moment dat je helder hebt wat de capaciteit is die je nodig hebt, dan is het ook belangrijk om als onderdeel van je abonnement te kijken naar de betrouwbaarheid. Betrouwbaarheid uit zich in de garantie dat de bestelde bandbreedte daadwerkelijk geleverd wordt en in de snelheid waarmee storingen worden opgelost. Is een dagdeel zonder internet een probleem? Een hele schooldag? Als bijvoorbeeld de administratie een dag niet zou kunnen werken en niet bij de gegevens kan, functioneert de school dan nog? Of moeten er mensen naar huis of gaan er bepaalde dingen helemaal mis? En dat geeft een hele concrete aanwijzing over welke afspraken je wil maken over de storingsoplossingen op je internetaansluiting. Omdat de school tegenwoordig afhankelijk is van een werkende internetverbinding, raadt Michael aan om met zakelijke providers te praten. Bij een zakelijke aansluiting koop je eigenlijk vooral de zekerheid en ook het besef bij je leverancier dat het belangrijk is dat zo'n probleem snel wordt opgelost, vaak ook dezelfde dag. En dat is bij consumentenproducten gewoon geen realistische verwachting. Tot slot heeft Michael nog een advies. Een laatste advies zou in ieder geval zijn, houd het gebruik elke maand in de gaten. Kijk hoe zich dat ontwikkelt. Vraag je ook af wat er in de school gebeurt. En ga daar één keer in de 3 of 6 maanden met je leverancier even over praten. Het is enerzijds monitoren, gewoon kijken wat er gebeurt. En anderzijds ook bij het aanschaffen van extra apparatuur je ook afvragen wat betekent dat voor de belasting van mijn internetaansluiting. Vraag je zakelijke provider tot slot om ook mee te kijken naar de groeimogelijkheden. Kan je abonnement meegroeien met de toenemende behoeften? Een verdubbeling in de komende 3 jaar is realistisch, waarbij vooral op glasvezel gebaseerde internetverbindingen dergelijke schaalbaarheid bieden. Wil je meer weten over de veiligheid van je internetverbinding? Kijk dan naar de 3e clip in deze reeks: Veilig internet regelen voor je school.